organiseren een inzamelingsactie voor de kinderen van de voedselbank. Dus de mensen die kunnen hier in Dokkum cadeautjes brengen op de zeil. En daar staat een glazen huis en daar zijn Pieten en mensen van de Lions zijn daar aan het inpakken. En voor de rest zijn er in de stad, kan je overal cadeautjes halen. Je kan chocoladeletters kopen, je kan giften geven, je kan warme chocolademelk en hoe heet het ook alweer? Die erwten die je klein maakt en dan soep, snert. Dat kan je kopen. Is allemaal voor kinderen van de voedselbank. En straks komt er nog een Zwart Pieter orkest. Komt nog door de stad heen lopen. Dus ik zou iedereen die luistert, kom naar de stad. Het is hartstikke mooi hier. Nou, dat is in ieder geval duidelijk. Sinterklaas komt zelf ook, toch? Sinterklaas komt om 3:30, geloof ik. Ja, en dan is er nog iets voor de allerkleinste. En dan moeten alle papa's en mama's natuurlijk weten. Hier kan je je kind een hulpzwarte Pieter diploma laten halen. Er is hier een Zwarte Pieter fabriek. En dan kunnen ze naartoe. En dan kunnen ze volgens mij tegen betaling van €2 een Zwarte Pieter diploma halen. Dus laat ze komen. Nou, heel erg bedankt. Heel veel succes in ieder geval. En om 12:30 kom ik nog even bij jullie terug. Hartstikke mooi. Wees groot, blijf, alsjeblieft. Dat is de verlegen Piet. Dit is het verlegen Piet? Ja. Ja. Is dat zo? Dat zegt niet veel, hè? Ja, Piet mocht vandaag voor het eerst mee. Piet wordt vandaag voor het eerst mee? Ja, Piet mocht vandaag voor het eerst mee. Ja. Een beetje een spannende dag voor hem. Hij is een beetje zenuwachtig. Maar ja, hij moet nog een beetje leren, dat kan gebeuren. In Dokkum waar onze razende reporter Martin Kloestra zit bij het glazen huis op de zeil. Martin, ja, kan je het nog een beetje droog houden daar? Nou, het is nou krijg maar even terug. We gaan krijgen even een buiken gewoon. Ik zal even een paar Zwarte Pieten opzieken. Hallo. Hallo. Hoe gaat het die Zwarte Piet? Ja, hartstikke goed joh. Allemaal kinderen die halen gewoon allemaal hun die Pieterdiploma. Dus dat is echt allemaal heel goed erbij. Ja, wat is dat precies, het diploma? Wat moet... Ja, dan kunnen ze hier eerst over het dak lopen. Want ja, ze moeten natuurlijk wel op daken kunnen klimmen. En vervolgens kunnen ze hier binnenin kunnen ze allemaal pakjes gooien. En allemaal andere activiteiten die echt bij het Pieten horen. Ben ik er ook geschikt voor? Zullen we eens even kijken? Moet ik het even doen? Zullen we dat even doen? Ja, we gaan het even uitproberen. We doen het gewoon live op radio, mensen. Wat maakt het uit? We beginnen het mooi, meisje. Martin Kloestra live voor het Pieterdiploma. Wat moet ik nou doen? Hier eerst overheen. Oké, ik moet nu een dak opklimmen. Ja, dit is een dak. Oké, ik klim nu het dak op, oké? Nee, zo. Moet ik het dan vasthouden zo? Dat wel heel handig. Zo? Ik heb maar één hand, hè, want ik heb een microfoon in mijn andere hand. Zo. Oeh. Zo. Ben ik nou... Het is jammer dat je geen beeld bij haar. Oh, dan moet ik er weer af. Moet ik glijden? Oh, ik moet van het dak afglijden nou. Oeh. Dat gaat... Nou, dan gaan we naar de volgende toe. Wie doet je gewoon live op de radio, meester? Wat maakt het te kut? Wat moet ik nou gaan doen? Ja. Hier is het dak, het topje van het dak. En dan moet u overheen waggelen. Ik moet over het... Oh, vanaf het begin. Oké. Nou, voordat je nou krijgt de radio onzetten. Ik ben nou bezig met de van mijn Pieter diploma. En ik ben nou hoe de ronde van een dakgoedkeuring. Doe ik het goed, Zwarte Piet? Ja, u doet het hartstikke goed. Oh. Het gaat net. Ja. Ik heb het gehaald. Maar hier is nog de laatste opdracht. Wat moet ik... Oh, moet ik nog een op... De laatste? En de cadeautjes. De wat? Dan moet u een cadeautje pakken. In een hoepel staan en het cadeautje in de schoorsteen. Wacht, nou snap ik hem even. Wat moet ik nou doen? Cadeautje. Ja. In hoepel. Ja. In schoorsteen. Dus ik moet in de hoepel staan? In schoorsteen gooien. Dus ik moet nu in de hoepel staan? En dan... In de... Ja. Op mijn teken. 1, 2, 3. En nou in de schoorsteen gooien? Ja. Zo, ja! Dan bent u nu doorworden. Mag ik doorlopen? Oh, krijg ik een diploma? Vertel eens, je naam? Martin. Martin. Hey Martin, mijn E. Martin, mooi. Ja. Kloetstra. Kloetstra. K-L-O-E. O-E. T-S-T-R-A. Ik krijg een Zwarte Pieter diploma. Oh, Hartema kom ik. Kan we die in ieder geval vast feliciteren, Martin, met de behelling van dit diploma. Ben er al een product mensen die het al een diploma hellen? Ja, er ben al een heel soort voorbij kwam, maar er kan er volle meer bij.
Want ja, al deze zwarte pieten wil natuurlijk wel hulppieten hebben. Die kennen altijd mensen broeken. Dus vandaar een echte hulppietendiploma. Nou, super. Ook mensen. Ja, net heel belangrijk om te vermelden. Nou, daarbij natuurlijk het hulppietendiploma. Dat is voor 2 euro. 2 euro gaat naar het glazen huis, het goede doel. En dan kunnen wij natuurlijk hartstikke hun best van. Oh ja, ik mag nog wat op hollen krijgen van me. Ik krijg het goed als een baret mee. Een zwarte pietenmoets, maar. Ja, ik krijg een zwarte pietenmoetse. Oh, ik mag zitten gaan. Wat moet ik nou doen? Ja. Je hoeft niks te doen. Nee. Je krijgt een mooie pietenpet. Ik krijg een pet, maar ik heb... Oh nee. Dit is super, jongens. Oh jongens, ik ben sminkt. Nou, in ieder geval, we hebben live in Dokkum Marten Kloestra, die bij het glazen huis wie. En zien zwarte Pieter diploma bij haar een hele mijlpaal. Is hier nog jonge carrière, lid wat samen op schroven. We gaan verder met muziek. To come over, I got an excuse. Might be holding your hand, but I'm holding it loose. Go to talk, then we choke, it's like our necks in the noose. Avoid the obvious, we should be facing the truth. Start to think it could be fizzling now. Kinda shocked because I never really had any doubts. Look into your eyes, imagine life without you. Veelal bent u natuurlijk 's avonds bezig en 's nachts en dan zien wij u niet. Maar vanmiddag wel. En ondanks het toch wat slechtere weer is het hier een drukte van belang. En dat heeft een reden. Want toen wij u binnenhaalden op dat bordes stonden, toen hebben we al aangekondigd dat 1 december, vandaag dus, dat er iets heel bijzonders plaats gaat vinden. En dus vandaag plaatsvindt hier in Dokkum. En dat is een heel speciale Sinterklaasactie. Want er zijn kinderen die het soms wat moeilijker hebben om een cadeautje te krijgen. En ik weet dat uw hart daar speciaal naar uitgaat, dus wij dachten, wij gaan u helpen. Om te zorgen dat al die kindjes misschien nog wel eens een extra cadeautje krijgen. En dat is gebeurd met de hulp van de Lions van Noordoost-Friesland. En natuurlijk alle mensen die bijdragen aan deze actie. Mensen die cadeautjes hebben gekocht, mensen die erwtensoep eten, mensen die worst eten, mensen die chocoladeletters hebben gekocht. En vervolgens gaan die chocoladeletters natuurlijk ook naar die kinderen. En we zijn nog lang niet klaar. Daar ligt een ongelofelijke hoeveelheid pakjes ligt er al. Dus ik weet zeker, dat kan ik alvast beloven, dat al die kinderen voor wie wij graag een pakje zouden willen hebben, dat al die kinderen zeker 1 pakje, en ik denk haast wel 2 pakjes zullen krijgen. Dus al die mensen die nu al hebben bijgedragen en nog bij gaan dragen, hartelijk dank. Het is echt overweldigend. Deze actie is nu al een succes en het is bovendien een heel mooi feest. En we gaan u helpen. En Sinterklaas, het leek ons goed om, want we hebben in Kolmeland, in Dantumerdeel en in Dongeradeel, daar hebben we instanties zitten die gezinnen helpen die het moeilijk hebben op dit moment. En die dus gaan zorgen dat die cadeautjes ook op de goede plek terechtkomen. En die mensen zijn ook aanwezig. En daar staat. Dus ik denk dat het goed is, Sinterklaas, als ik als symbolische actie van deze eerste pakketjes, dat we die vastgeven aan de mensen van die instellingen in Dongeradeel, Kolmeland en Dantumerdeel. Mevrouw Waanders, u bedankt mij voor dat ik hier ben, maar dat was een belofte. Hè? Die had ik al gedaan. Ik denk dat bedanken aan naar mij toe helemaal niet zou moeten. De dank gaat uit naar de initiatiefnemers en naar de mensen die het mogelijk maken dat dit allemaal gebeurt. En daarvoor kom ik natuurlijk graag met mijn Pieten hier naar Dokkum even terug. Ik ben blij dat de vertegenwoordigers van de organisaties die ons helpen bij de verdeling hier aanwezig zijn. Want ja, ik kan er ook niks aan doen dat niet alles op de goede plek komt. Ik zou zeggen, als u nu alle 3 1 wilt overhandigen. Gaan we doen. Dit is voor u. Even